Hoi allemaal. In deze video laat ik jullie zien hoe ik mijn camper een klein beetje slimmer ga maken. In deze video ga ik namelijk mijn LPG gastanken die ik vast heb ingebouwd zitten smart maken. Er zitten natuurlijk al metertjes op, maar je kent mij een beetje denk ik wel ondertussen. Ik ben een gadgetfreak en ik wil heel graag dit automatisch kunnen doen en op afstand kunnen uitlezen. In de vorige camper heb ik het ook gedaan. Toen had ik een stalen gasfles in zitten. Die heb ik toen geautomatiseerd met deze stalen Mopeka gassensoren. Die kon je met een magneetje erop zetten. Ik heb nu aluminium versies en heel veel mensen hebben natuurlijk ook plastic versies. En die kunnen dus niet met deze. Andere oplossing, de Mopeka Pro sensoren. Ook een gassensor. Die hebben ze trouwens ook voor schoon water, dat heb ik ook begrepen. Andere versie. Maar deze zijn en magneetjes, voor op staal. Maar er zit ook een ring bij waarmee je hem dus onder een fles kunt vastzetten. En dan kunnen ze op plastic en op, in mijn geval dus aluminium flessen. Daarnaast, het is een low energy Bluetooth device, mondvol. Maar dat wil zeggen dat het signaal van deze sensoren opgepikt kunnen worden door ook andere apparaten, zoals de Victron GS-series. Maar ook door Home Automation of een ander sensortje of met een andere app als je dat zou willen. Ik ga deze nu gebruiken voor de Mopeka app. Want ja, die hoort erbij, vind ik makkelijk. Maar ik ben van plan om dit straks helemaal te automatiseren. Want ik ben van plan om heel mijn camper te automatiseren met Home Assistant. En daar past dit ook weer in bij. Ik heb deze trouwens vandaan bij Multiflame. Heel simpel, ze hebben hem op voorraad, prijs is goed. En de vorige kwam er ook vandaan. Dus voor mij was het makkelijk om daar nog 2 van deze te halen. Ik wil namelijk mijn voorste en mijn achterste tank, die hier achter me zien, wil ik dus deze omzetten. Daar heb je wel 2 van nodig. Hoe zitten ze dan verpakt? Nou, simpele kleine blisterverpakking. Er zit eigenlijk alles in. Er zit dus een losse, ja wat is het? Een ring in die je dus met 3M dubbelzijdige tape onderaan je tank kunt maken. En er zit een houdertje bij, dit ding, waar hij dan weer precies in past. En daar klik je dan er tegenaan en dan klik je vast. Waardoor dus die sensoren hier zijn werk kunnen doen en een signaal kunnen doorgeven aan de app. Er zit ook wat, ja wat is het? Primer. Waarschijnlijk om beter laten plakken. En er zit speciale vet in. En dat is om de signaal beter door te kunnen geven. Het hoeft niet, staat erbij. Maar als ik dit spul een klein beetje op die sensor hier smeer, dan geeft je signaal, ontvangt je signaal beter, zo moet ik het eigenlijk zeggen. En dan klopt het signaal beter. Wat ik nu ga doen, ik moet hem gaan inbouwen. Dus ik ga eerst de flessen die er nu in zitten loskoppelen, eruit halen. De onderkant schoonmaken. De ring bevestigen. Daarna moet ik deze sensoren gaan synken met de app. Die moet ik nog downloaden trouwens. Er zit een synkknop op, dus dan leer je hem in. Vervolgens moet ik gaan instellen hoe vol de tank nu is. Ik heb ze allebei zojuist afgevuld. Ze zijn 100%. Ja, ze zijn 80% vol. Maar dat is voor mij 100% natuurlijk. Dus dan ga ik in de app stellen. Hoe die nu is 100%. Ik stel de hoogte in, hoe hoog mijn tank is. Meet ik zo meteen even op. En dan weet die app, oké, zoveel procent is hij leeg. En dan krijg ik een melding bijvoorbeeld als hij bijna leeg is. Laat ik je allemaal zien. Nou, ondertussen zijn de gastanken eruit. Ik moet eerlijk zeggen, Benny van de Schutskooi heeft het ingebouwd voor mij toen de tijd. Heeft goed zijn best gedaan, want het zat echt vast. Ik ben blij dat ik een beetje fatsoenlijk gereedschap had om het allemaal los te kunnen krijgen. Goed, het ligt er nu uit. Wat ik nu moet gaan doen is de sensor koppelen met de app op de telefoon. En ja, dat is eigenlijk gewoon op deze knop drukken van sync, terwijl je de app open hebt staan en dan vind je hem als het goed is. Dan ga ik hem even instellen. Als dat is gebeurd, dan moet ik even de onderkanten van de tanken schoongemaken, want ja, nu is de kans om het ding goed vast te plakken. Ga ik hem schoonmaken en ik denk ook, ik zo die bak bekijk, dat ik hem ook even stofzuig. Nu is toch even alles eruit. Ondertussen heb ik de app open, zoals je ziet, en die is nu al meteen aan het zoeken naar waar is mijn andere sensor. Nou, wat je moet doen is dus die synkknop voor minimaal 10 seconden inhouden en dan moet hij hem als goed is gaan vinden. Dit moet je natuurlijk doen voordat je hem gaat monteren. Want straks kun je er heel moeilijk bij zijn als we in de auto hebt zitten, want dan zit je op zijn kop en dat is allemaal zwaar allemaal. Dus ik ga even die knop even 10 seconden. Pas gevonden, zegt hij. Ik heb een nieuw LPV-device gevonden. Nou, zo makkelijk gaat dat dus. Wat ik nu ga doen,
de tweede ook meteen even toevoegen. Dan weet u in ieder geval zeker dat die allebei alvast in het systeem zitten. Ik heb ondertussen in de app al de tank een naam gegeven. Dus dit wordt voor mijn linkertank. En ik heb voor regio Europa gekozen. En qua maat van mijn tank kon ik eigenlijk eerlijk gezegd niks vinden. Want ik moet hier kiezen tussen, ja, wat is het, 6, 12, 14, 18, 48 of arbitrary. Met andere woorden, zelf invullen. Ik kies maar zelf invullen, want mijn tank is namelijk 26,3 liter staat erop. 80% gevuld is 21 liter. Dat kan ik niet kiezen. Gelukkig zit er een optie in, ik heb hem verticaal of horizontaal gemonteerd. En ik geef je gewoon aan wat de hoogte is van de tank. En dan rekent je zelf wel uit wat er dus ingaat en wanneer je dus moet gaan roepen dat er iets fout is. Ik ga het even snel invullen en dan ga ik de volgende doen. En die zijn allebei gesynct. Ik heb de tank rechts en de tank links heb ik al ingevuld nu. Nu moet ik alleen nog even alles gaan schoonmaken. En dan ga ik even alles uitlijnen waar het dan precies op moet komen te zitten. En dan kijk of je het doet. Ondertussen heb ik alles schoongemaakt en ik heb een kruisje gezet wat zo goed als het midden van dit is. Dus ik heb gewoon even de diameter gepakt en de helft ervan. En dan kom ik daarop uit. Daar moet dus de sensor komen zitten, dat is het beste punt. Zelfklevende lager afhalen, dit ding goed uitlijnen en goed vastzetten natuurlijk. En dan moet dan ongeveer in het midden van dat dingetje zitten. Nou, dat zal, ik schat, hier een beetje. Hier durf ik het aan. Nou, zit nu goed vast. Aandrukken. Nou, dat plakt ontzettend goed, moet ik eerlijk zeggen. En dan pakken we de sensor. En deze sensor, die moet hier in het midden een heel klein druppeltje, zo groot als een ert zeggen ze, van die gel op. Zodat je beter zijn werk gaat doen hier. Ga ik eerst even doen. Nou, er ligt een klotje van dat spul liggen dus op natuurlijk. En dan moet deze hierin. En zo gaat hij dus hierop. Als het goed is, dus die plakken we hier tegenaan. En vervolgens moeten we deze op zijn plek zetten waar die klikt. Er zitten klikkertjes in. Ergens. Oh, dat gaat erg stroef, maar dat maakt niet uit. Ik heb liever zo, als dat je niet goed vast zit. Nou, dat was meer pielers dan ik dacht. Maar uiteindelijk heb je hem op de goede plek zitten. En dan klikt hij echt heel erg lekker vast. En dat moet hem zijn in principe. In het midden. Nu ben ik benieuwd. De tank staat weer recht. En je gelooft het of niet. Hij zegt dat hij vol zit, 100%. Wat ik heb gedaan trouwens, ik heb een trucje uitgehaald. Want hij geeft natuurlijk aan dat je 80% vol zit. Want het is een tank van 40 centimeter. Ik heb opgegeven, de tank is 40 centimeter hoog. Hij meet en hij zegt, joh, hij is 80% vol. Dat klopt ook, want het is een LPG-tank. Mag maar 80% vol zijn. Wat heb ik nou gedaan? Ik heb gewoon 20% afgehaald. Ik heb gezegd, de tank is 32 centimeter hoog. Dan zegt hij is 100%. Want ik vind het gewoon fijn dat mijn maximaal niveau 100% is. En hij rekent vanzelf toch weer terug. Het klopt in percentage, klopt het altijd. Ik ga de andere ook even doen. Heesje weer. Ik had even zin in een kopje koffie. Het zit er nou allemaal onder. Ik denk dat ik heel en klaar ben. Ik ga nu dus wel eens opbouwen en inbouwen. Want het moet dan weer terug natuurlijk. En als je er straks ingebouwd zit en ik heb alles op zijn plek zitten, doe ik even nog een keer opnieuw die sensoren zeggen van joh, dit is level. Want je kunt het instellen wanneer je eigen waterpas staat. Heb ik nu gedaan, staat op de grond. Maar misschien dat er een klein beetje een hoekje zit in de camper. En dan moet dat mijn level zijn natuurlijk. Dus dan zeg ik even, joh, dit is mijn nulpunt. Kun je gewoon in de app zetten. Maar tot nu toe, ze zitten er allebei in. Je kunt zien zo. Allebei volle bak, zegt hij. Dus dat ging eigenlijk heel erg makkelijk. Het werkt gewoon. Dus ik ga even mijn koffie opdrinken. Dan zet ik alles weer vast. En dan laat ik het resultaat nog even zien. En zoals je ziet achter me, het zit er weer in. Ik moet eerlijk zeggen, het gaat allemaal maar net met die dingetjes altijd. Hè. En dan zit het allemaal met die revetjes zo vast. En dan moet allemaal... Maar goed, het zit erin. Het blijft er voorlopig ook in zitten als het goed is. Want er zitten natuurlijk wel batterijen in die sensoren. En die sensoren
ja, die moeten af en toe nieuwe batterijen krijgen. Er gaan van die knoopcelbatterijen in en mij vertelt dat ze ongeveer 1,5 tot 2 jaar mee kunnen gaan. Ligt er een beetje aan hoe vaak je ook op je telefoon kijkt en hoeveel meldingen je wil ontvangen. Dus dat gaat nog een dingetje worden als ik er weer bij moet. Maar hoewel, ik denk als ik er nu onder losmaak, want het hoeft niks meer gelijmd en uitgelijnd te worden. Het is nu even eraf losklikken en nieuwe erin zetten. Dus ik denk dat dat wel te doen is. En ik heb al mensen gezien die hebben een oplossing gemaakt. Die hebben 2 kabeltjes aan de knoopcel vastgesoldeerd. Tenminste aan de binnenkant de knoopcel zit, hebben ze vastgesoldeerd. En naar buiten toe gebracht, gewoon zo'n klein houdertje waar ook gewoon 2 batterijtjes in kunnen. En dan kun je er zo bij. Dat vind ik nou een stapje te ver gaan voor mij. Ik vind het eigenlijk wel goed zo. Ik ben er hartstikke happy mee. Ik heb net even gekeken in de app. Ik heb ze natuurlijk weer nu ingezet. In de app heb ik de level goed gedaan. En zoals je ziet, even kunt zien, hij geeft hem netjes door. Ik heb even gekeken in de Home Assistant die ik in mijn camper heb zitten. Even anders, dat heb ik nog niet verteld natuurlijk. Maar ik ben dus bezig om mijn camper helemaal smart te maken. En daar komt een Home Assistant in, zit er al in. Die heb ik op een Raspberry Pi, heel technisch misschien, maar die heb ik daarop geïnstalleerd. En dat ding begint nu allerlei signalen op te pikken van wat er in de camper zit. En wat er al, weet je wel, wifi, het internet, de zonnepanelen pikt hij op. Allemaal appje voor en dat probeer ik straks allemaal op mijn gemak. Ooit een keer, de winter komt eraan. Alles bij elkaar in 1 app zien te krijgen en dan wil ik mijn eigen dashboard maken. Waarin ik dus alle niveaus, gas, het water, maar ook de zonnepanelen, de status van de accu, alles in 1 ding probeer te gooien. Ik weet dat Victron heeft die Serbo GS, of GX, Serbo GX. Daar komt ook alles bij elkaar. Die Mopeka sensoren die ik heb gebruikt, de Pro dan, die werken er ook mee. Die pik je ook op. Maar wat ik dan wil gaan doen is dat signaal uit die Serbo weer oppikken en in mijn eigen dashboard weergeven. En dan kan ik doen wat ik zelf wil. Kan ik automatiseren. Ik kan zeggen, als dit is gebeurd, of als het te donker wordt, doe de lampen aan en dat soort dingetjes. Ik weet dat heel veel mensen dat echt helemaal niet belangrijk vinden in de camper. Ik vind het leuk. Zo simpel is het gewoon. Dus ik moet nog probeer ik dan een Serbo van Victron ergens vandaan te halen of te kopen bij Schutschgooi en Kerkdriel misschien. Even kijken hoe ik dat voor elkaar ga krijgen. Dat kan allemaal weer gekoppeld worden. Maar vooralsnog, nu ben ik hartstikke tevreden natuurlijk met mijn Mopeka sensoren. Deze sensoren, had ik al verteld geloof ik, die komen bij Multiflame vandaan. Ze kosten, ik geloof toen ik ze kocht, €89. Dat is wel de complete set. Dus met die gel, met de bevestigingsclips, de hele rattenplan wat erbij hoort, om ze onder die tank te krijgen. En ze werken dus ook voor aluminium, staal en plastic tanks. Dus makkelijk. Voor die plastic tanks zou ik ze natuurlijk niet zomaar vastlijmen, want ja, de volgende keer ben je dat framepje kwijt. Dus, maar daar hebben ze ook weer strips voor, heb ik gezien. Die kun je erin klemmen en die kun je dan met omruilen omzetten. Ja, vooralsnog. Het ging eigenlijk best wel makkelijk. Ik heb het rustig aangedaan. Ik heb een beetje gefilmd en ben je een beetje vastleggen van hoe het allemaal werkt en wat er allemaal gebeurt. Dus dan ben je langer bezig. Maar al met al is dit een klusje voor een vaste installatie als deze. Dat zou zijn, een half uurtje. Heb je losse flessen, is het 10 minuutjes, nog niet eens denk ik. De app installeren en downloaden is misschien het meeste werk. Ja, voor nu helemaal happy eigenlijk hoe het erin zit, hoe het gegaan is. Vrij makkelijk. Er zit een, ik zal het niet verpakken, er zit een handleiding bij. Hoe het allemaal precies werkt, wat je moet doen. Maar eigenlijk, eerlijk gezegd, het is zo voor de hand liggend. In mijn geval dan, ik vind het echt zo simpel eigenlijk. Het was alleen hoe lang je dat knopje van de sync moest indrukken. Dat was ik te snel mee, dan moest je 10 seconden doen. Maar ja, dat staat je dan natuurlijk ook weer in, maar dat heb ik dan weer niet gelezen. De Mopeka ProCheck, die is namelijk geschikt voor plastic tanks, maar ook voor verticale en horizontale bevestiging. En hij is geschikt tot gastanks tot, ik geloof, 3700 liter. Dus het is nogal een serieuze sensor. En omdat je dus die low emission Bluetooth heeft, de BLE, kan je dus opgepikt worden door allerlei andere apparaten die dus ook met BLE werken. En dat is dus onder andere Victron, Home Assistant en heel veel andere dingen. En dus hun eigen app ook. Vond je hem leuk? Ik hoop het wel. Ik hoop dat je iets hebt gehad. Geef me dan een duimpje omhoog. Af en toe doen we dit soort filmpjes maken natuurlijk. En abonneer je als je nog niet geabonneerd bent op dit kanaal. Dat vind ik super, want ik heb gekeken. Bijna 70% van de mensen die mijn video's kijken zijn niet geabonneerd. En hoe meer abonnees, hoe meer ik gevonden word, hoe meer ik van dit soort filmpjes kan maken. Nou, groetjes weer. Tot de volgende. Doei!